geer Corine van Elmen van Joep van Hoep en Harry aan te nemen tot uw onwettige echtgenote en belofte getrouw op geen enkele wijze de plichten te zullen vervullen die door de wet aan de huwelijkse staat zijn verbonden. Wat is daarop uw antwoord? Dat is mooi. Corine verklaart geer Funs van Gil van Rosa van Tekendood Sleper aan te nemen tot uw onwettige echtgenoot en belofte getrouw op geen enkele wijze de plichten zullen vervullen die door de wet aan de huwelijkse staat werden verbonden. Wat is daarop uw antwoord? Dat is helemaal mooi. Verklaar ik nu in de naam van de Vaderdag en de Zoon en de Heilige Geest tot een onecht echtpaar en er mag gekust werden. Ja. Soms schijt je te weten. Is je linkerbeen aan het